Kidslids. Door en voor kids uit Deurne, Asten en Zomeren. Kidslids. Ontdek jouw wereld. Kidslids. Weet je... Wist je dat? Als je zo door met de natuur doorgaat, dat er in 2050 plastic vissen in de zee zwemmen. Weetje 3! Hoi, wist je dat de 20.000ste inwoner van Zomeren is geboren? En weet je hoe ze heet? Ze heet Suze! Proost! Kidslids! Weetjes uit jouw wereld. Weetjes! Nieuws uit Deurne. Nieuws! Wie weet wie die mevrouw is die naast mij staat? De burgemeester. Bent u de burgemeester? De burgemeester. En goedemorgen alle kinderen bij deze kinderboekenweek. Ik hou heel erg van boeken, dus toen je de juffrouw aan mij vroeg, neem nou je lievelingsboek mee, wist ik echt niet welk boek ik mee moest nemen, want ik heb er zoveel. Maar ik heb vandaag het boek meegenomen dat heet Mijn Held. En het gaat erover dat iedereen een held kan zijn. Ook jullie, soms ik, jullie juffrouws, iedereen kan een held zijn. Want een held is meestal maar een hele gewone persoon. Mijn held is eigenlijk geen echte held, want hij peutert in zijn neus. Vonden jullie het grappig of vonden jullie het maar een raar boek? Grappig. Grappig. Het is wel een grappig boek, ja. En ik vond het leuk dat al die kleine kinderen zaten te lachen. Mijn held is heel sterk. Hij kan een krokodil verslaan en een draak ook nog wel. Maar mijn held is heel bang voor honden. Wat vonden jullie ervan dat de burgemeester ging voorlezen? Vonden jullie het te leuk of wat vonden jullie ervan? Ik denk dat het niet haar lievelingsboek was. En die kleine kindjes, die vinden dat helemaal geweldig. Maar ik vond het niet zo'n speciaal boek. Wat vind jij ervan? Nou, ik vond net zoals Sanne. Ik denk ook niet dat het haar lievelingsboek is. Want ik denk dat ze het heeft uitgekozen omdat ze kinderen hebben zien lachen, denk ik. Mijn held laat soms een scheet. Dat kan heel opwindend zijn. Kookboeken vind ik heel leuk, spannende boeken vind ik heel leuk. En wat ik ook heel leuk vind is om te lezen zijn boeken die gaan over het leven van bekende mensen. Biografie heet dat met een moeilijk woord. Ja. En, want daar leer je toch best wel veel van over hoe mensen ook in andere tijden hebben geleefd. Leuk thema, dan kan je ook mooi naar buiten gaan en leuke dingen doen. Ja. In plaats van steeds binnen en dan naar een schermpje te kijken. Ik vind het ook een leuk thema. Ik lees zelf ook veel en ik vind het liedje ook heel leuk. Ja, want ik vind dat lezen wel belangrijk is. Vooral met kinderen met dyslexie, zeg maar net zoals ik, die kunnen dan maar meer aandacht aan besteden, want ik sta echt niet te springen om een boek te lezen. Vandaag komt dus de burgemeester bij ons op school en sommige kinderen zijn de gelukkige om hier te ontbijten. Dus loop maar even mee. Ze zijn hier aan het doen. Wat hebben jullie gevraagd of verteld met de burgemeester? Ik heb gevraagd waarom er eigenlijk op dat veldje flatten worden gebouwd. De reden daarom is dat er te weinig woningen zijn in Deurne.
Nou, eigenlijk in heel Nederland. Dus daar op het veldje worden nieuwe flatten gebouwd. Maar mijn vraag was eigenlijk, waarom worden daar flatten gebouwd? Daar heeft ze antwoord op gegeven, omdat er te weinig dingen waren. Maar, huis waren. Maar er is ook, daar hebben wij pauze. Dus ik vroeg me af, waarom kan je niet een stukje verderop? Daar is ook een heel leeg veld huizen bouwen. En ja, daar kon ze geen antwoord op geven, omdat de wethouder daar moest antwoorden. De kinderen zijn aan het eten met de burgemeester vandaag voor Kinderboekenweek. Nou, ik vond het wel heel gezellig en ik heb aan alle kinderen gevraagd hoe ze heten, welke groep ze zitten. En wat ze aan mij wilden vragen of wat ze wilden vertellen. Maar om ze echt heel goed te leren kennen, moet je natuurlijk veel langer praten. Maar zo een eerste kennismaking vond ik heel erg leuk. Leuke kinderen hier op school. Bedankt voor het kijken. Doei! Kidslist! Nieuws uit Zomeren. Nieuws! Welkom bij het interview van groep 8a. Kas, wat is TikTok nou precies? TikTok is een platform waar je filmpjes kan bekijken en filmpjes kan opnemen. Het is superleuk, vind ik zelf ook, maar er zijn ook nadelen, maar dat komt straks. Ja, oké. Wie heeft dit verzonnen en hoe lang bestaat het al? Zhang Yiming heeft het verzonnen in 2012 en sinds 2017 is het TikTok geworden. Eerst was het Musical.ly. Oké. Stop, phone, pull it up. It should look bad in the Maybach truck. Bubble butt, cost 10 if you know. LSD test. Bram, wat is er nou zo leuk aan TikTok? Ja, je kan allemaal leuke filmpjes kijken en je kan allemaal andere mensen leuke dansjes zingen doen. Ja, Justine. Zijn er ook minder leuke dingen aan TikTok? Ja, er zijn veel minder leuke dingen aan TikTok. Bijvoorbeeld haatreacties, raar video's en challenges. Ja, sommige challenges zijn natuurlijk wel leuk, alleen heel veel ook niet. Sommige kunnen zelfs leiden tot je dood. Nou, een meisje, Nila Anderson, is aan de Blackout Challenge overleden. De Blackout Challenge is dat je je adem in moet houden en dat je dan doet alsof je flauw valt. Ja, en voor wie is TikTok nou eigenlijk bedoeld? TikTok is eigenlijk bedoeld voor 12-jarigen en ouderen. Alleen heel veel kinderen onder de 12 gebruiken het ook. Klopt. Hoi Vlug. Hi. Wie vind jij de leukste TikToks of welke zijn super bekend? Nou, de allerbekendste zijn Charli D'Amelio en Cabby Lame. Er was een strijd tussen hun wie de allerpopulairste TikToker is. Wie nu de allerpopulairste TikToker is en de meeste volgers heeft, is Cabby Lame. En wat mijn favoriete TikToker is, is ons meester, Meester Mike. Volg allemaal zijn account. Like Meester Mike. Zeker! Wat over gesloten of open accounts? Nou, een gesloten account is eigenlijk een privéaccount. Dat is een account die je voor jezelf kan houden en voor je vrienden. Dus volgers die je willen volgen, kan je accepteren, maar ook niet accepteren. En een open account is zeg maar dat iedereen je mag volgen en iedereen al je video's kan zien. Oké, dankjewel. En Lien, vertel ons nog wat tips. Kijk uit met wat je post of wat je ziet. Oké, Bram, hoeveel mensen hebben TikTok? 2,9 miljard, maar vorig jaar was het 1,9 miljard. Oké. Dit was het interview van groep 8A. Doei! Kids! Flits! Kidslits. Door en voor kids uit Deurne, Asten en Zomeren. Kids! Flits! Ontdek jouw wereld. Ja, dag lieve jongens en meisjes. En welkom bij de... Welkom bij de Mike en nog onbekende persoonsshow. Ja, het was Mook en Mike, maar Mook staat in de middelbare school. Dus ik ben op zoek naar een opvolger. Wil jij die opvolger of niet? Kidslits, VIP. Kidslits VIP. Very interessant person.
Gefeliciteerd Daan, jij bent een very interessant persoon van de maand. Ik ben Willem. En ik ben Niek. En wie ben jij? Nou, ik ben Daan van der Stijn. Ik ben 21 jaar oud. Ik kom uit Deurne. Ik woon nog thuis bij mijn ouders. En we hebben twee huisdieren. Twee hondjes, Tommy en Harry. Kun je ons uitleggen wat je hebt gemaakt? Ja, dat kan ik zeker. Nou, ik heb toen ik 14 jaar oud was, in 2016, ben ik begonnen met een heel groot project. Genaamd het World Trade Center. Misschien hebben jullie het op school wel eens ooit gehoord. De aanslagen van 11 september in 2001. De Twin Towers, waar twee vliegtuigen ingevlogen waren. En die heb ik sinds mijn 14 in 2016 in 3,5 jaar tijd nagebouwd. Hoe kwam je op het idee om dit te maken? Nou, ik kwam op het idee toen ik een spreekbeurt moest doen op de middelbare school over 9/11. En toen was ik eigenlijk aan het zoeken naar een voorbeeld van het World Trade Center, van de Twin Towers. Hoe ze eruit waren, hoe groot het wel niet was. En toen ben ik eigenlijk op het idee gekomen, meer als grapje, van ik zou ze zelf eens gaan nabouwen. Ja, van dat grapje is hij compleet uit de hand gelopen en is een 3,5 jaar durend project geworden. En ja, uiteindelijk zelfs in Amerika terechtgekomen. Hoeveel cijfer had je voor je spreekbeurt? Ik dacht dat ik een 9 of een 9,5 had voor mijn spreekbeurt. Want hoe groot was het? Ja, het project dat was enorm groot. De tafels waar het op stond, staat, dat is 2,5 meter bij 2,5 meter. En de totale hoogte is 3 meter en 5 centimeter. En het weegt tussen de 300 en 400 kilo naar schatting. Totaal. Zo. En wat heb je er allemaal voor gebruikt? Nou, ik heb er heel veel materiaal voor gebruikt. De complete materiaallijst, die zijn 7,5 à 4 pagina's lang. En om een voorbeeld te geven van de hoofdmaterialen, heb ik 95 vierkante meter plaatmateriaal gebruikt, 44 liter verf, 33 kilo lijm, 180 kilo modelgips voor alle steentjes, 9 vierkante meter plexiglas voor alle raampjes, 2.500 ledlampjes voor de verlichting, ja, ga zo maar door. Dat klinkt als een dure spreekbeurt. Heb je het met je eigen zakgeld betaald? Ja, ik heb het uiteindelijk allemaal zelf betaald. Tussen het bouwen door heb ik heel veel gewerkt ook voor mensen. Dus dingen gemaakt en allemaal klusjes gedaan. En zo heb ik alles kunnen betalen. En uiteindelijk heb ik al het geld ook weer teruggekregen. Welke reis heeft je maquette gemaakt? Nou, maar een maquette die heeft een hele grote reis al gemaakt. Hij begon hier allemaal in deze garage. Hier heb ik hem gebouwd in 3,5 jaar tijd. Daarna is hij in Nederland op tour geweest. Heeft hij de eerste tentoonstelling hier in Deurne gehad in het gemeentehuis. Daarna is hij nog naar Rotterdam, Amsterdam, Eindhoven. Ja, heel veel plekken geweest waar hij ook heeft gestaan. En uiteindelijk is hij naar Amerika gegaan en daar staat hij nu. Dat lijkt me best ingewikkeld, zo'n verhuizing. Hoe heb je dat gedaan? Ja, dat klopt. Ja, dat is behoorlijk ingewikkeld. Toen hij hier uit de garage moest, waar ik hem allemaal had gebouwd, moest zelfs de garagedeur eruit, anders kon hij er niet uit. Ja, en ook de verhuizingen hier in Nederland gingen soms niet zonder problemen. Soms waren de deuren te laag of pasten die niet in een lift. En dan moesten we dan ter plekke oplossen door bijvoorbeeld een antenne eraf te halen en later weer te maken. Hoe vind je het eigenlijk dat je bouwwerk de hele wereld rondgaat? Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Dat was eigenlijk ook al stiekem een droom met toen ik het hier allemaal aan het bouwen was, dat het uiteindelijk zelfs naar Amerika zou mogen gaan. En uiteindelijk is het dus allemaal waar geworden en gaat hij binnenkort ook weer op een tour voor ongeveer 4-5 jaar lang door heel Amerika. En wat is zijn eindbestemming? Ja, de eindbestemming is 11 september in 2026. Dan is het 25 jaar geleden dat de aanslagen in New York plaatsvonden. Dat hij dan op de plek waar vroeger de Twin Towers stonden, dat hij daar nog staat. Cool. Op welke school zat je vroeger? Nou, ik zat vroeger op de Sint-Gerardus-school in Deurne en later op de Brigantijn. En daarna, na de Brigantijn, ben ik naar de middelbare school hier in Deurne gegaan, naar het Huub van Doorne College. En daar is het eigenlijk ook allemaal begonnen met het houtbewerken en zo. En wat studeer je precies? Nou, ik studeer nu ondernemerschap en retail management in Eindhoven, op de Fontys. En ik heb afgelopen schooljaar heb ik de opleiding ondernemend meubelmaker, interieurbouwer, scheepsinterieurbouwer afgerond. En ook nog de brandweeropleiding. Dus ik ben nu brandweerman en meubelmaker. En je bent brandweerman. Heeft dat iets te maken met de Twin Towers? Ja, toch wel een beetje. Er zijn heel veel brandweermensen omgekomen, ook op 11 september. Hè? Ongeveer 350 brandweermannen. Ik heb altijd al brandweerman willen worden. Er zit ook familie bij de brandweer. Mijn overgrootopa heeft in Deurne bij de brandweer gezeten. Dus het heeft me altijd wel aangesproken. Maar uiteindelijk, ik denk ook een stukje door het 9/11 project, dat het toch wel doorslaggevend is geweest dat ik op mijn 18e ben gaan solliciteren bij de vrijwillige brandweer. En wat zou je nog willen bereiken? Nou, ik zou later heel graag mijn eigen wat groter bedrijf willen hebben.
om allemaal dingen te gaan maken van hout, meubels en zo en interieurbouw. En ja, het stukje Amerika, daar heb ik al bereikt. Maar wat ik echt eigenlijk wil bereiken is dat het zeker in 2026 mijn project met mij in New York City staat. Dus dat is nog wel een heel groot doel voor mij om dat waar te gaan maken over een aantal jaar. Daan, jij bent zeker het very interessant persoon van de maand. Bedankt voor het interview. Nee, jullie hartstikke bedankt voor het komen. Ik vond het keileuk dat jullie mij wilden interviewen. En wie weet tot de volgende keer. Dankjewel. Doei! Kidslits! Tot de volgende keer! Dit was Kidslits voor deze keer. Kijk volgende keer ook weer voor een nieuwe aflevering van Kidslits. Tot de volgende keer! Kidsflits is een samenwerking van ProDas, DMG Deurne en Sirius Zomeren.